alstublieft uw naam en de achternaam van de reservering? Dan kan ik alles voor u opzoeken. Irene Zanovello. Dank u wel, meneer of mevrouw Zanovello. Ik zie uw reservering hier. U heeft een kamer voor 2 nachten, klopt dat? Kunt u ook aangeven hoe laat u ongeveer verwacht aan te komen? Om 10 uur 's ochtends. Laten we het nog een keer samen zeggen. Om 10 uur 's ochtends. Om 10 uur 's ochtends. Waar kan ik vinden een goed restaurant? Er is een goed restaurant op de eerste verdieping en dat heet La Fortuna. Really? Like, you understood my sentence. Kan ik de wifi password hebben? Kan ik het wifi-wachtwoord krijgen, alstublieft? Kan ik de wifi wachtwoord krijgen? Alsjeblieft. Is het krijgen? Het woord is krijgen met een K. Dat betekent to get in het Engels. Dus dit